Dan zou ik zeggen, heel veel plezier, succes met een mooie score. En ik zou zeggen ook, doe een gokje. Doe een gokje. Voor te stellen aan de gebruikers die jullie vandaag gaan helpen. Ze hebben allemaal hun eigen voorkeuren. De een deelt bijvoorbeeld zijn of haar zoekgeschiedenis of locatiegeschiedenis, terwijl de ander liever minder gegevens met Google deelt. Ze hebben hun voorkeuren allemaal zelf ingesteld in hun Google-account. Goed. Netjes, jongens. Ballenbak. Oh, deze is top. Shit.